Lekker. Ze was een baie mooi Spot of vrouw. life, bro. Ze was een baie mooi vrouw, mijn broer. Lekker. Je mag straal mee, bro. Machine Spot man. of life. Praat. Justin, mami. Ze weet het lang geleden. Lekker, ziektigheid. Mami is eruit. Lekker. Mami is eruit. Justin, mami. Je bijt je geld gelukt. Broer, zij is dood. Lekker. 100 miljoen. Mami, waar is het geld? Kijk onder mijn bed. Als een bankkaart. Lekker. Bankkaart, Capitec. Mami, is Capitec. FNP online. Lekker. Let's stand it. Lekker, sorry. Lekker. Mami, waar die pen? Die pen. Was die punt? Ien. Machine man. Ach. Machine man. Mami. Zullen wakker, man. Mami. Oh, los mij. 1 miljoen. Los mij. 1 miljoen. Mami. 1 miljoen. 1 miljoen. Justin. Mami. 1 miljoen. Mami.